kö bara med det han med han.
dubbel en dan heel Een hele goede morgen hier in Haarlem op de stamboekkeuring. In deze baan zijn we begonnen met de 4 jaar en oudere Veulenboekmerries voor stamboekopname en eventueel sterverklaring. Ik keur vandaag met mijn collega's Wil Thijssen en Antje Holtrop. En we beginnen met catalogus nummer 18. Het is een merrie die in totaliteit iets meer moderne opdruk zou mogen hebben. Wat opwaartse romprichting. Merrie zou ook wat sterker mogen in de verbindingen.
Het hoofd mag wat meer expressie hebben. B-merk mag wat meer kwaliteit hebben. Mary stapt goed met tact en ruimte. In draf, ja, dan heeft ze een heel hoog ritme, missen lichaamsgebruik. Ze wordt opgenomen in het stamboek vandaag.
was niet opgegeven voor Bluis, anders had hij kampioen geweest. Weet je, onze die inbroeken.
bij de uitslag van catalogus nummer 24. Is een royaal ontwikkelde merrie, lang gelijnd, sterke bovenlijn, merrie met veel front. De sprongen kunnen correcter gebouwd zijn. Merrie heeft royale hoeven, voorbeenstand zou correcter mogen. Zowel in de stap als in de draf zien we een ongelijkheid in de passen helaas. En dat maakt dat we de merrie vandaag niet op kunnen nemen. Dat er nu niet optimaal is. Kun je dat vatten?
hierbij de uitslag van catalogus nummer 20. Is een merrie met veel expressie in het hoofd, veel behang. Een lange hals die wat horizontaal gesteld is. In totaliteit zou ze wat ruimer gelijk mogen zijn en wat een opwaartsere lichaamshouding mogen hebben. Beenwerk, het achterbeen is vrij recht gesteld en zou wat meer kwaliteit mogen hebben. De voorbeenstand is erg afwijkend en dat zie je ook terug in de bewegingsafloop. De stap heeft voldoende tact en ruimte, zou meer buiging in de sprong mogen hebben. In de draf zouden we graag meer lichaamsgebruik willen zien. Blijft in een hoog ritme draven. Vanwege beenwerk kunnen we haar helaas vandaag niet opnemen. Ook vanuit baan 3 van harte welkom op de stamboekkeuring hier in Harig. Ik sta hier vandaag met mijn collega's Wieneke Bloem en Annemiek Elzinga. En ja, vanuit onze kant wensen wij iedereen natuurlijk ook veel succes vandaag. En gaan we verder met de uitslag van nummer 41. Is een merrie die wat opwaartser zou kunnen zijn in bouw. Zou ook wat een jeugdigere uitstraling kunnen hebben.
Het hoofd zou wat sprekender kunnen. De hals heeft wel lengte, ook voldoende verticaal gesteld. Wel een wat zware hoofd-halsverbinding, wel een voldoende bovenlijn. In het beenwerk zien we voldoende kwaliteit. Voorbeenstand zou wat correcter kunnen zijn. In de stap en de draf mist dit paard vandaag de tact. En vandaar, door het missen van de tact, wordt dit paard vandaag niet opgenomen in het stamboek.
Is ook voldoende hoogbenig is. Het hoofd is voldoende sprekend. De hals heeft wel lengte, zou wat verticaler geplaatst mogen zijn. Wel een voldoende bovenlijn heeft. Het kruis is wat hellend, wel voldoende qua lengte. Beenwerk heeft wel voldoende kwaliteit. Alleen in het voorbeeld is die wat hol en wat week gecoat. De stap, ja, dan zou die wat correcter kunnen in de bewegingsafloop. En het zou ook wat resoluter willen zien stappen. In de draf dan zouden we graag wat meer oprichting en wat krachtiger willen zien. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Hierbij de uitslag van catalogus nummer 21 is een royaal ontwikkelde merrie met veel front. Merrie die sterke lendenen heeft. Merrie die, waarvan de rechte voorbeenstand erg afwijkend is. En dat zie je ook terug in met name de stap die niet takmatig is. De merrie kan helaas dus niet worden opgenomen.
De uitslag van nummer 43. Het is een voldoende lange paard die wat opwaartser in zijn bouw zou kunnen zijn. Het hoofd zou wat sprekender kunnen. De hals is iets horizontaal, wel voldoende lengte. Al een correcte bovenlijn. Het kruis zien we graag wat minder hellend, wel voldoende lang. In het beenwerk zien we voldoende kwaliteit. Het achterbeen is een fractie sabelbenig. Er is wel royale hoeven. In het voorbeen zou die in de stand wat gelijker kunnen zijn. De stap is die voldoende ruim. En ook voldoende takmatig daarin. In de draf daar zien we ook voldoende ruimte. Zou het achterbeen wat beter onder kunnen treden en wat meer in oprichting kunnen lopen. Vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Voor een hogere waardering zouden we ook graag het beenwerk wat beter in kwaliteit willen zien. Ik zou er een opmerking bij maken. Topschrijven, dat hij vanuit zijn knie eigenlijk bij bent. We hebben hier 5 paarden gekeurd. Nummer 74, 75 en 79 zijn niet gepromeerd. Deze 2 paarden, nummer 76 en 77, gaan terug voor de promering. We beginnen met nummer 76, een paard dat goed in het rastype staat, mooie edel hoofdje erop heeft, ook voldoende halslengte, goede halsvorm. De bouw hadden we graag iets meer opwaarts gezien. Hij is voldoende sterk in de bovenlijn, beenwerk heeft voldoende hardheid en kan al correct op de voorbenen. De stap is actief en goede takt erin, mocht daarbij iets meer ruimte tonen. De draf mocht iets meer reizen naar voorhand, mocht het voorbeen ook verder uitleggen. Hij heeft voldoende actief het achterbeen. Dit paard wordt gezien zijn rastype en goede stappen gewaardeerd vandaag met derde premie. Vandaag gaan we naar nummer 77. Paard dat goed in het rastype staat, goed lengte in de hals heeft. Het hoofd is ook iets
veel behang erop heeft. En de bouw is hier evenredig gebouwd met een mooie schouderpartij, ook voldoende sterke bovenlijn. Het beenwerk kon iets meer hardheid hebben, is wel rechtgesteld, heeft royale hoeven erin. Het paard heeft ook een goede stap, een ruime stap met een goede tak erin. De draf heeft hij ook een goede ruime, kon hij bij iets meer dragend vermogen tonen. Het paard heeft ook een goede IEM opgelopen. In totaliteit is het paard vandaag opgewaardeerd tot sterk met tweede premie. Eigenaar, gefeliciteerd. Hierbij de uitslag van catalogus nummer 22. Merrie met veel behang, met veel expressie in het hoofd, die iets meer neklengte mag hebben, waardoor ze een lichtere hoofd-halsverbinding krijgt. Merrie met een sterke bovenlijn, een lang kruis. Merrie die voldoende kwaliteit beenwerk heeft. Voorbeenstand zou wat correcter mogen. Merrie die helaas in de stap weinig tact laat zien. In de draf, eerste ronde had ze ook wat moeite met de balans. Later liep ze er iets doorheen. Vanwege de kwaliteit van de stap kan ze helaas niet worden opgenomen. Jammer. Hou jij me een beetje in de gaten? Appie, wil je even Jelmer met de zweep? Bij Jim bedoel ik? Jello, neem bij me misschien. Iets fris houden. Ga er anders zo maar achter, ja, reageert hij ook wel. Zo ook wel, ja. Ga er maar achter. Goed zo. De eerste groep 4 en achter de Veulenboekmerries terug mogen komen. Nummer 19 en 23. Nummer 19 staat voor ons. Is een langgeleide merrie die wat hoogbenige zou mogen zijn. Merrie met een lange hals die verticaal gesteld is. De bovenlijn zou een fractie sterker mogen. Het kruis is voldoende lang maar hellend. Merrie heeft een vrij rechtgesteld achterbeen. Merrie waardeert zich op in beweging met name een hele goede stap met veel lichaamsgebruik en veel ruimte. De drafbuis had voldoende zweefmoment en voldoende balans. De merrie wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Catalogus nummer 23 is een merrie die wat rijker mag wat rasuitstraling betreft. Merrie die beschikt over een sterke bovenlijn, een kruis dat voldoende lengte heeft maar hellend is. Het achterbeen is een fractie sabelbenig. Merrie die waardeert zich op in beweging. Die stapt ruim met voldoende souplesse. In draf laat ze veel tact zien, veel buiging in het achterbeen, zou iets meer door mogen treden. Met de beweging waardeert ze zichzelf op, zodanig dat ze opgenomen wordt in het stamboek en sterk verklaard wordt met een tweede premie. Gefeliciteerd.
vol. Druk er nou op, pak er maar. En dan pak zo de volgende man.
test. Ja. Nou, we gaan. Nou, we zijn er. Techniek staat voor niks. Of wij snappen het niet, dat kan natuurlijk ook. Nou, dan gaan we snel door met de uitslag van de eerste groep 6A, 3 jaar en oude veulenboekmerries. We hebben in totaal 7 paren gekeurd. Opgenomen in het stamboek zijn nummer 42 en nummer 43. Helaas niet opgenomen vandaag zijn nummer 38 en nummer 41. Nou, deze 3 paren hebben we terug voor primering. Te beginnen bij nummer 44. Dat is een merrie die voldoende in verhouding staat, een sprekend hoofd heeft, een iets lichtere hoofd-halsverbinding zou kunnen hebben. De hals is verticaal, zou iets meer lengte kunnen hebben. De bovenlijn is correct, het kruis zou wat langer kunnen, is ook wat een fractie hellend. Het beenwerk zouden we graag iets meer kwaliteit zien uitstralen. Het achterbeen is sabelbenig, het voorbeen zou wat minder week gecoat kunnen zijn. De stap is voldoende ruim en takmatig, zou daarin wat meer kracht kunnen hebben. De draf zien we voldoende buiging in het achterbeen. En ook voldoende ruimte in het voorbeen, zou wat meer souplesse kunnen hebben. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 37. Dat is een merrie die lang gelijnd is, ook hoogbenig is, voldoende sprekend is in het hoofd. De hals is verticaal, heeft ook lengte. Een correcte bovenlijn, het kruis is voldoende lang, een fractie hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, het achterbeen een fractie sabelbenig. De stap is ruim, de stap is ook goed door het lichaam, voldoende krachtig. In de draf is het voldoende ruim, voldoende krachtig en ook een goed zweefmoment erin. Zou het achterbeen iets meer onder de massa kunnen plaatsen. Maar in totaliteit vandaag opgenomen stamboek ster met een 2e premie. En dan nummer 39, dat is een royaal ontwikkelde merrie, die ook hoogbenig is. Sprekend is in het hoofd, wel een fractie lang. De hoofd-halsverbinding zou ook wat lichter kunnen zijn. Wel een voldoende lengte in de hals, ook verticaal gesteld. Een correcte bovenlijn, het kruis is lang, maar een fractie hellend. Heeft een goede kwaliteit in het beenwerk. Achterbeen is een fractie sabelbenig. In stap zien we een actieve stap die voldoende ruim is, heeft daar ook een goede tact. In draf maken ze veel houding. Achterbeen zou wel wat meer door kunnen treden, maar is voldoende krachtig. Ook deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek, ster met een 2e premie. Eigenaren, van harte gefeliciteerd.
Annemieke gruwelijk zagrijnig van. Wie? Annemieke of niet? De uitslag van catalogus nummer 26 is een merrie met veel front en uitstraling. Een merrie die voldoende lang gelijnd is en voldoende sterke bovenlijn heeft. Met name de lendenpartij is voldoende breed. Het kruis is lang maar wat hellend. B-werk. We zouden de voorbijstand graag correcter zien. Ook de afwijking onder sprongen zou iets correcter kunnen. Helaas ontbreekt het bij deze merrie aan tact en regelmaat in de stap. In de draf zouden we ook graag meer ruggebruik willen zien en meer ondertredend achterbeen. De merrie kan helaas niet worden opgenomen vandaag vanwege de kwaliteit van de stap.
De uitslag van catalogus nummer 30 is een grootramige merrie, hoogbenig, die wat rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Ook wat meer bespiering over de bovenlijn mag hebben. Het schouder is erg steil en het kruis is vrij hellend. Merrie heeft droog beenwerk, achterbeen is tractie sabelbenig en de voorbeenstand rechtsvoor zou correct hem op. De merrie heeft een kwetsbare stap, heeft ook veel spanning, dus dat zal ook niet in haar voordeel werken. In de draf heeft ze veel trit, maar heeft ze moeite om in balans te komen. Zou ook meer ruggebruik daarin mogen tonen. Ik denk dat ze ook nog veel van de wereld moet zien om wat meer losgelaten te worden. Ze wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Losjes, hè? Bij je. Dus een langgeleide merrie die een positieve romprichting heeft, voldoende sprekend is in het hoofd. De hals heeft voldoende lengte, is iets horizontaal gesteld, voldoende bovenlijn. Het kruis heeft voldoende lengte, is wel een fractie hellend. De beenwerk zouden graag wat meer kwaliteit zien uitstralen. Het achterbeen is ook een fractie gehoekt. In de stap dan zouden we graag wat resolieter willen zien, zou hij wat meer tact kunnen hebben. In de draf dan zou hij wat meer opwaarts moeten bewegen, wat krachtiger zijn, wel voldoende ruimte. Maar in zijn totaliteit vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
goed, Jemde. De uitslag van catalogus nummer 27. Merrie met ruim voldoende rasuitstraling, een mooie halsvorm. Merrie die in de bouw wat beknopt aandoet en wat sterker in de verbindingen mag zijn. Met name de aansluiting rug, lenden en kruis zien we graag sterker. Het kruis is vrij hellend, beenwerk is fijn, achterbeen is samenbenig. Merrie zou meer versenen mogen hebben. Ook zou de voorbeenstand, met name linksvoor, correcter mogen. Merrie heeft moeite met de takt in de stap. De draf heeft voldoende buiging in het achterbeen. Zou erbij iets meer in verbinding mogen blijven lopen. Wel heel mooi gebruik van het voorbeen. Vandaag wordt de Merrie niet opgenomen. Daarvoor zou de kwaliteit van de stap toereikender moeten zijn. Stappen? Yo, stappen van die Alwin, wat is die? Ja, Jemde stap maar Sepperdel, van de meneer de jury. Hier bij de uitslag van nummer 47. Het is een voldoende langgeleide merrie die wat opwaarts gebouwd kan zijn. Iets meer voorbeenlengte is ook niet meer staan. Voldoende sprekend is in het hoofd. Wel iets lang is in het hoofd. Voldoende verticale hals. Je zou iets meer lengte kunnen hebben. Wel voldoende bovenlijn heeft. Het kruis is voldoende van lengte, iets hellend. Het beenwerk voldoende kwaliteit. Alleen het achterbeen is al een fractie sabelbenig. In de stap en in de draf zouden we graag zien dat hij wat resoluter beweegt. Zouden we graag wat meer tact willen zien, met name in de stap. Vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Linksvoor staat hij op tegen trillen, hè, met benen. Ik weet niet, er zit iets in. Dat is niet lekker. Kan niet aanwijzen. Een stamboek, dus een moedlijst. Ja, daarom. 51.
Want dan staan wij voor de... Oh, zo, sorry. De stamboekmerries tweede groep, 7B. We hebben hier nummer 6 paarden gekeurd. Deze 3 zijn terug voor de formering. We beginnen met nummer 81. Paard dat voldoende rastype heeft. Een sprekend hoofd. De hals hadden we graag iets meer verticaal gezien. En de bouw voldoende lang gelijnd. Wel wat strak. De lentepartij. Beenwerk. Konden iets meer hardheid hebben. Ook iets recht achterbeen. Mocht ook iets week gekoopt in de voorbenen. De stap mist hij de souplesse. Die kon ook iets meer gelijkheid en pas hebben. De draf heeft hij goede houding. En ook voldoende kracht en ruimte, maar had hij ook meer souplesse moeten tonen. Een meer dragend achterbeen. Het paard wordt vandaag geprobeerd een derde premie. Dan nummer 82, een goed gebouwd paard, goede bovenlijnen, goede oprichting. Het kruis is wel hellend. Beenwerk heeft voldoende hardheid, is sabelbenig achterbeen. Grastype hadden we ook graag iets rijker gezien, iets lang hoofd. De hals is voldoende vorm, maar mocht ook nog meer lengte hebben. De stap is hij actief, een voldoende tak. De draf heeft hij ook goede houding, voldoende ruimte, maar moet hij meer souplesse hebben en meer draging tonen. Het paard wordt vandaag ook met een derde premie. Dan nummer 84 is een jeugdig paard. Ook goede gastype, mooi sprekend hoofdje, lange hals, mocht iets meer kap hebben. En de bouw, goede rondrichting, mooi evenredig gebouwd. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is ruim en voldoende actief. De draf heeft hij veel houding, goed achterbeengebruik en goed zweefmoment. Dit paard wordt vandaag sterk met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd.
De derde groep 4 en oudere veulenboekmerries beginnen bij catalogus nummer 31. Is een merrie met een hele lange hals die iets meer expressie in het hoofd zou mogen hebben. Als we kijken in zijn totaliteit zou ze iets meer jeugduitstraling mogen hebben. Ze is voldoende lang geleid, zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Zou de vraag bovenlijn wat sterker zien. Wel een goede kruisligging. Beenwerk voldoende kwaliteit. Achterbenen fractie sabelbenig. De stap heeft voldoende tact, mag krachtiger zijn en dat geldt eigenlijk ook voor de draf. Daar mist de merrie kracht. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Meetbriefje hadden jullie al. Dat doet zeer, hè? Godverdamme. Rustig jongen, joh. Rustig jongen, rustig jongen. Oh, Ja, die is toch groen, hè? Dat is zwart vrij. ja. Oh, dat is nu de tweede keer. Nee, wel. Ja. God. Je mag het erop. Ja, maar ja, klaar. Ja. Moet wel kennen, hè? Het mag wel kennen, ja. Denk er goed aan. Ja. Hoe giet het maar de voet? Nou, net best. Ja. Ik zit er gewoon op de enkel. Ja, zo hier reken me precies daar. Dus. Oh, dat wilde ik gewoon. Moet je aan de water bij, hè? Moet er een man aan, hè?
Ja, nee, maar terug. Kom maar terug. Dan kan je even maar de kop even maar de poort even in de vijver. Ja. Ja, maar dan met Stokeland mouwklokken, dat heeft wel wat aan. Nou, Oh, maar die enkeltroep, dat wist ik. ja, dat is net dat. Dus net. Want je maait het niet jongens zijn. Nee. Hij kan hem weer rennen. Ze volgen de nul denk. Is nummer 34. Merrie met veel behang, voldoende sprekend hoofd. Merrie die in totaliteit wat ruimer geleid zou mogen zijn. Beenwerk is voldoende droog, het achterbeen is in fractie sabelbenig. De stap is kwetsbaar en kort. De draf heeft een hoog ritme. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Baan 3 toegekomen aan de uitslag van rubriek 6b. In totaal 8 paarden gekeurd. Nummer 49, 46, 47, 51 en 50 zijn opgenomen in het stamboek zonder premie. 3 paarden terug in de ring. Te beginnen bij nummer 52. Nummer 52 is een merrie die een voldoende romprichting heeft. Wel voldoende sprekend is in het hoofd. Iets zwaar is in zijn hoofd-halsverbinding. De hals heeft voldoende lengte, zou iets verticaler kunnen zijn. De rug kan iets sterker, terwijl de lendenen wat sterk aangesloten zijn. Het kruis heeft een goede ligging, het zou wel wat langer kunnen zijn. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, achterbenen fractie sabelbenig. In de stap ja, dan heeft ze moeite om tot ontspanning te komen. En dat gaat ten koste van de takt. In de draf zien we een goede kracht, een goed zweefmoment en een goede houding in de draf. Dus merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Voor een hogere waardering zouden we de stap overtuigender willen zien. Dan nummer 45 is een langgeleide merrie die voldoende in verhouding staat. Voldoende sprekend is in het hoofd. De hals heeft wel lengte wat horizontaal gesteld. De bovenlijn is voldoende sterk. Het kruis heeft ook voldoende lengte, maar is wel een fractie hellend. Voldoende kwaliteit in het beenwerk, ook de beenstanden zijn verder correct. De stap
is wat kort, is wat gehaast. Zou daarin ook wat meer achterbeen gebruik kunnen tonen, wat meer kracht kunnen hebben. In draf daar zien we wel voldoende kracht en ook voldoende buiging in het achterbeen met een voldoende zweefmoment. Ook deze merrie opgenomen in het stamboek, derde premie. Dan nummer 48 is ook een langgeleide merrie die voldoende hoogbenig is. Sprekend is in het hoofd. De hoofd-halsverbinding zouden we graag wat lichter zien. De hals is verticaal ook voldoende lengte. Correcte bovenlijn en kruisligging. Beenwerk ook voldoende gesteld. In de stap die blijft kort. Het is wel takmatig, maar ze zouden meer kracht moeten hebben. In de draf zien we voldoende buiging in het achterbeen. Maar wat we missen is wat ruggebruik, dus ook de souplesse daarin. Deze merrie wordt ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Voor een hogere waardering zou ze in beweging meer moeten overtuigen. Gefeliciteerd met de resultaten. We hebben nou even pauze, hè? Dus nummer 33 is een merrie met veel rasuitstraling, een hoogbenige merrie die royaal ontwikkeld is, die voldoende sterke bovenlijn heeft. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, het achterbeen is een fractie sabelbenig, de hoeven zouden wat royaler mogen en ook de voorbeenstand zou iets correcter mogen. De stap heeft voldoende tact, maar is afgepast en kan actiever en krachtiger.
Zo. De uitslag van nummer 53 is een herrie die voldoende in verhouding staat. Zou een fractie opwaarts gebouwd kunnen zijn, wel lang gelijnd is. Wel een rassige opdruk heeft met een sprekend hoofd. Een hals die voldoende lengte heeft en ook voldoende verticaal is. Wel correct is in de bovenlijn, het kruis heeft wel lengte, ook wel correct qua ligging. Het beenwerk, daar zouden we met name het voorbeen wat correcter willen zien. Ook het achterbeen is een fractie sabelbenig. In de stap zien we voldoende tact, ook voldoende ruimte. We zouden meer kracht kunnen hebben. In draf dan zouden we meer opwaarts moeten lopen. Loopt hij ook wat in een hoog ritme. In zijn totaliteit vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
Het wint hier altijd.
Ja, we zijn verder gegaan met de rubriek stermerries. En dit zijn merries die een veulen hebben gehad, die nog een kans krijgen om na het afspelen naar de keuring te gaan. En eventueel op 15 oktober is er nog een speciale promotiekeuring voor kroon- en modelverklaring. En complimenten voor deze merries, hoe ze er weer bij staan na de dracht en het zogen. Zien er alle twee in een hele goede conditie worden ze gepresenteerd. Op kop geplaatst in deze rubriek catalogus nummer 92. Hele jeugdige merrie. Merrie die evenredig gebouwd is, goede bovenlijn heeft, een sierlijke belijning, beschikt over hard beenwerk. Merrie die met voldoende taktstap daarbij iets meer losgelaten kan zijn, iets meer ruimte kan maken. In draf opvallend krachtig achterbeen, opwaarts, mooie bijgebenen met veel balans. De merrie heeft een hele uitstekende test gedaan, maar die had ze niet nodig om aangewezen te worden voor de promotiekeuring. En dan op de tweede plek, catalogus nummer 91. Ook een rassige merrie die evenredig gebouwd is, met een goede romprichting en een goede bovenlijn. Merrie met goede hoeven, een goede kwaliteit beenwerk en goede standen. De stap is actief en ruim en sluit goed aan. De draf is ruim. Merrie moest eventjes op gang komen om wat aan kracht te winnen. In het tweede rondje was ze voldoende opwaarts in de draf. Ook deze merrie zien we graag terug bij de promotiekeuring. Gefeliciteerd. Ik ken er net maar in.
ongeveer rubriek 13. Die is er even tussendoor genomen, omdat de andere categorie toch de aanvoer iets minder was. Het zijn 2 ruinen voor graadverhoging. We beginnen met nummer 95. Paard dat voldoende lange lijn is. Hij is iets neerwaarts gebouwd. Een lange hals, ook een goede vorm, maar we hadden hem graag iets meer verticaal gezien. Beenwerk voldoende rechtgesteld, hadden we graag iets meer hardheid gezien. De stap is voldoende actief, mocht daar iets meer tact in tonen. Een draf waardeert hij zich wel op, heeft hij veel actie in de benen, is hij lichtvoetig, kon iets meer over de rug gaan. Gezien zijn goede draf krijgt hij vandaag een 3e premie. Dan nummer 96. Paard dat voldoende rastype heeft en veel front erop, ietsjes onderhand, hoofd iets lang. En de bouw heeft hij voldoende lange lijn, komt iets sterker de lendenpartij, de fractie hellend in het kruis. Beenwerk voldoende hardheid, is wel sabelbenig, kon ook wel wat karakter in de voorbeenstanden. De stap is ruim en krachtig, ook veel souplesse. De draf heeft hij voldoende houding, maar we graag toch iets meer dragend vermogen gezien. Dit paard krijgt vandaag ook een 3e premie. Eigenaar gefeliciteerd. Uitslag van nummer 56. Dat is een langgeleide merrie die een iets sprekende hoofd zou kunnen hebben. Een lichte hoofd-halsverbinding heeft. De hals is ook verticaal en goed gesteld. Wel iets zwaar in de onderhals. De bovenlijn zou iets sterker kunnen. Het kruis heeft lengte, is wel fractie hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is ruim met een goede takt. Zou wat krachtiger kunnen zijn. In de draf zien we helaas dat hij niet taktmatig is. En dermate dat we vandaag besluiten dit paard niet op te nemen.
bij de uitslag nummer 57. Dat is een merrie die voldoende lang gelijnd is, een fractie meer jeugd zou kunnen uitstralen. Of voldoende sprekend is in het hoofd. Hoofd-halsverbinding is wat zwaar. De hals heeft voldoende lengte, wel iets horizontaal gesteld. Wat voldoende sterk in de bovenlijn is. Het kruis heeft wel lengte, is hellend. Het beenwerk zou in zijn totaliteit meer kwaliteit uit moeten stralen. In de stap, die is actief, is takmatig, zal wel wat ruimer kunnen. In de draf, en dan blijft hij weer op de voorhand, dan mist hij de kracht en heeft hij wat moeite om in balans te komen. Vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
Oké, rubriek 7C. Laatste groep stamboekmerries voor graadverhoring. We hebben hier 5 paarden gekeurd, 4 terug voor premiering. We beginnen met nummer 90. Paard dat goed in het rastype staat, lange hals heeft, mocht iets meer kap hebben, wel een sprekend hoofd. Op een bouw is hij opwaarts gebouwd. De kruis is een fractie hellend. Beenwerk heeft voldoende hardheid, hij is wel wat sabelbenig. Hij is ook voldoende rechtgesteld. De stap was wat wisselend, dan heeft hij toch soms wel moeite voor de tak te houden, dat voorbeen wat snel weg is. De draf is hij opwaarts, maar hadden we toch graag iets meer snelheid in het achterbeen gezien en ook iets meer onder het lichaam geplaatst. Het paard wordt vandaag geordineerd met derde premie. Dan hebben we nummer 87, een jeugdige merrie. De jeugdige merrie, mooi hoofdje erop, voldoende front erop, ook evenredig gebouwd. Mocht in totaliteit iets meer lange lijntijd hebben. Het beenwerk is voldoende hardheid. De stap, ja, dan blijft hij toch afgepast, mist hij de ruimte, dan moet je eerst meer souplesse en meer kracht tonen. En de draf gaat hij wel mooi opwaarts, heeft een goede ruimte en is lichtvoetig. De paard wordt ook gewaardeerd met derde premie. Dan hebben we nummer 89, ook een paard dat goed in het rastype staat, sprekend hoofd. De hals heeft voldoende lengte, ook voldoende verticaal geplaatst. En de bouw is hier ook een voldoende lange lijn, hij is wel wat neerwaarts gebouwd. Kon ook wat sterker in de lendenpartij zijn. Beenwerk voldoende hardheid, heeft wel wat platte hoeven, ook een voor is hij een beetje ongelijk in de hoeven. De stap heeft een goede ruimte en goede takt. De draf heeft hij ook voldoende ruimte en kracht, maar blijft hij wat op de voorhand. Hadden we toch graag iets meer reizen in de voorhand. Dit paard wordt vandaag ook gewaardeerd met derde premie. Dan hebben we nummer 86. Een paard dat goed in het rastype staat, mooi edel hoofdje erop heeft, ook goed gevormde hals, mocht daarbij iets meer lengte hebben. En de bouw evenredig gebouwd. Beenwerk heeft goede kwaliteit, ook goede hardheid. De stap heeft hij voldoende ruimte, mocht hij wat meer kracht tonen en iets meer snelheid. De draf heeft ook voldoende ruimte, mocht hij ook wat meer kracht tonen. Dit paard heeft wel een voldoende iep opgenomen, gelopen, met verstap en draf en zegens. Dat hebben we meegenomen in de beoordeling. Het paard wordt vandaag ster verklaard met tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd.
is de uitslag van rubriek 6C. 7 paarden gekeurd. Opgenomen in het stamboek zijn 53, 57 en 59. Niet opgenomen in het stamboek is 56. Beginnen we met nummer 55. Nummer 55 is een voldoende langgeleide merrie. Die ook een goede romprichting heeft. Het hoofd zou wat sprekender kunnen. De hoofd-halsverbinding is wat zwaar. Wel voldoende halslengte. Is wel iets horizontaal gesteld. Wel een voldoende bovenlijn heeft. Verder correct gebouwd is. Een goede kruisligging. Ook wel voldoende lengte daarin. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. In de stap. Daar is er voldoende actief. En heeft daar ook een goed gebruik van het achterbeen. Sluit voldoende aan. In draf zien we veel buiging in het spronggewricht. En mist misschien wat de souplesse. Maar heeft voldoende houding en balans. Deze merrie wordt vandaag opgenomen en ster verklaard met een tweede premie. Dan nummer 54. Nummer 54 is een merrie die voldoende in het rastype staat. Zal misschien iets meer langgelijnde kunnen zijn. Iets meer lengte in het voorbeen kunnen hebben, maar verder wel goed in verhouding is. Het hoofd is voldoende sprekend. De hals heeft lengte, verticaal gesteld. Een correcte bovenlijn. Kruis, voldoende lengte zouden we graag wat minder hellend zien. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook correct gesteld. In de stap zien we een goede tak. Is die ook ruim, voldoende krachtig in de stap. In de draf zien we een goed gebruik van het achterbeen. Heeft daar een goed zweefmoment. Het kan ook makkelijk schakelen in de draf. Ook deze merrie ster met een tweede premie. En dan op kop in deze groep nummer 58 is een merrie die veel jeugd uitstraalt. Dus een langgelijnde merrie die hoogbenig is. Misschien wel wat kan winnen in de bespiering. Al voldoende sprekend is in het hoofd. De hals heeft veel lengte. Het zal wat verticaler gesteld kunnen zijn. De bovenlijn rug is voldoende sterk. De lendenen zouden wat sterker aan kunnen sluiten. Het kruis is voldoende lang, iets hellend. Heeft een goede kwaliteit beenwerk met royale hoeven. In stap zien we een voldoende takmatige stap. Dus ook ruim en ook voldoende krachtig daarin. In draf zien we een goed gebruik van het achterbeen, ook voldoende souplesse daarin. Een hele functionele draf heeft ze laten zien. Ook deze merrie vandaag ster met een tweede premie. Eigenaren van harte gefeliciteerd. In baan 2 verwachten we alleen nog hengsten, maar de hengsten kunnen pas het terrein opkomen als de rest baan 1 en 3 klaar zijn. Dus we wachten even en als de keuring van de andere baan afgelopen is, dan verwachten we de hengsten.
Ja, zeker, dat is een knaap. Ja. Nee, dit is een knaap van de vent. En ook een werken voor Matthias. Die is net van zichzelf begonnen. Goeie jongen. Ja. Zwaar. Zwaar. Ja. Maar wij is zwaar. En die is, die heeft, tenminste Harry staat daarnaast. Wij gaan er eens mee. Nou ja, ik kan iets goed zien, Harry staat naast hem. Hij heeft een paard vast. Ik hoop het. Hoi. Als de rubriek 6D klaar is, zien we graag de paarden in de baan. Lijkt me wel hoor. Harry loopt achter. Oh ja, nou, dan gaat nog weinig bij. Ja, zie je dat? Ze lijkt wel. Lismans is weer Lis in. Ja. En hij doet het heel goed. Nee, maar we hebben
Losleggen. Allemaal losleggen. Uitslag van nummer 60. Het is een voldoende langgeleide merrie die qua romprichting wat opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. Voldoende sprekend is in het hoofd, maar wel wat lang hoofd heeft. Een zware hoofd-halsverbinding. De hals voldoende lengte. Is ook verticaal gesteld, wel wat zwaar in de onderhals. De bovenlijn is voldoende sterk. Het kruis heeft wel lengte, is wel wat hellend. Het beenwerk, we zouden graag wat meer kwaliteit willen zien. Wat meer gelijkheid in de voorbenen. In de stap zien we voldoende takmatige stap. En heeft daar ook een goede ruimte in. Zou daar wel wat meer kracht kunnen hebben. In draf zouden we graag zien dat hij wat meer opwaarts loopt. Het achterbeen wat verder onder de massa treedt. In zijn totaliteit vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
Ja, best. Ja, prima. Mooi. En hij maakt zo druk al. Ja. Nou. Ja. Ja, die komt er erop. Ja. Oh, je zit niet erop. Oh. Maar ik doe nog nee, van midden de boel gaan oprijden. Die ontheel parcours en dan hebben we een grindje zien. Ja. Dus aan de baan niet zetten. De volgende week hebben. Die jongen uit de roep. Oké. Schrijf hetzelfde als mij, man. Nee, helemaal niks. Nee. Ik doe het allemaal in Bokkenaat allemaal. Maar ja, accommodaties, ja. Fantastisch. Fantastisch. Het is alleen jammer dat het al niet hier is. Nu willen we even doorsje. Ja. Hoi. Nou ja. De laatste groep van die meiden wel. Denk het. Dat is jou. Ja. Als je nog een hamster maakt, dan wil je nog een lange muziek. Als je een hele hamster maakt, dan kan je met de wacht zien. Ja, zo wel eens dit aan. Ja. Dat is CRC of zo, de rubriek CRC? Dat ben je de eerste? Nummer 900 verder. Dat is de nieuwstunnel, is dat dan niet? Dan ben je al weg, dat is niet al weg dan zitten. Dat zou ik denken, rustig. Ja. Nee, dat kind dan niet. Nee, zou je zeggen, ze hier in de rest. Niet zo, zou je zeggen. Of ben je in baan 12? Nee, die is al weg. Wij moeten die baan maken. Ja, klopt. Dus dit ben je eerste. Je gaat naar zijn ijzer. Nee, dat is toch. Nee, ja, die baan je net, dat met baan 12 is.
Ja, dat mag wel. Ja. Voor mij met de Ja, als je een trein of zo. Dan ben je er al weg. Dus dat is hier nooit. Nou, dat ben je net zo positief. Oh. Ja, ik weet dat ik hem net jong. Oh. Oh. Zag maar dat keer, hè? Ja, dat is een heel soort maar. Hier in de maand, want dat is mijn gezelschap op elkaar. Oh. Die is beide dezelfde eigen. In de stam geworden. En ik zei dat ik wel heel vaak. Maar ja, ik vind het gewoon net krachtig. Het is heel mooi, mooi druk, mooi royaal. Maar ik zou niet doen dan een stermaat. Ja. Die wijze dan nog helemaal met van mijn naam. Ja, de stam is dan gewoon echt wel. Misschien ben ik dat eigenlijk kan, maar ik zet er niks aan. Als het zit ook wel een beetje. Nee, dus dat is fijn. Ik zei van, nou ja. Maar die jaagt zulke jonge pampers erin. Oh, ja. Ja, zulke jonge pampers. Best. Ja, dat wel het hè? Ja, maar hij is er wel niks van. Nee, helemaal niks. Nee. Ja, had ik. Laatst moesten we in BMW, dat is discutabel. Nou, we moesten in de polen van die zand. En dan moet ik hem even komen. Dan is het krek te lang dat ik briek zit, denk ik. En dan is het, nee, dat zie je dat. Maar, ja. Ja. Dan de uitslag nummer 66. De merrie die wel voldoende in verhouding staat en lang gelijnd is. Een sprekend hoofd heeft, een iets lang hoofd, dus een wat zware hoofd-halsverbinding. Het hals heeft voldoende lengte, is ook voldoende verticaal gesteld. De merrie is wel wat strak in de bovenlijn, ook met name in de lendenpartij is ze wat strak. Het kruis heeft voldoende lengte, is wat hellend. Het beenwerk voldoende qua hardheid, de voorbeenstand zou wat correcter kunnen. In de stap is het, zo graag zien dat hij wat meer ruimte maakt, waarbij het achterbeen wat meer aansluit. En ook daar zien we die strakke bovenlijn iets terug. Je zou graag wat meer lossigheid willen zien. In draf dan zien we daar een wat hoger ritme, wel buiging in het achterbeen, maar we zouden graag meer souplesse willen zien. Vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
de jury daar gezegd, als je bepaalde teams maakt. Waar mij die in heeft net opname en die horen van zeker niet. Maar vind je dan niks? Nee, dat vind ik niet. Maar mee die shot rijden. Ja, maar die, nou wat is die? Vrienden langs aan het 18 miljoen. Hoe oud is hij? Nou, je moet echt van 60 en terug brengen. Kijk hè. Heel zacht komt hij eraan. Jawel. Ja, gewoon. Ik zal deze zeggen dat ik ze wil pakken. Die meter gewoon. Kunnen we even jongen? Ja. Maar is het Jerk wel duidelijk? Bedankt. Ja, graag eens. Mag die hoofdstel en ik moet die mij nemen of spreekt die van een week af? Ik denk, wat voor die mag? Ah, ik kom van een week denk ik dan aan. Oh ja, dat is zo wel. En anders breng ik ze heen. Ja. Kom maar goed. Dan snel allemaal naar dit. Scheelt wel. We hebben je wel een. Jo, kom maar. Oké. Rustig aan. Ja.
merrie die voldoende lang gelijnd is, zou wat opwaarts gebouwd kunnen zijn. Het hoofd zouden we graag wat sprekender zien. De hals is wel voldoende qua lengte en is ook verticaal gesteld, is wel wat zwaar. De bovenlijn zouden we graag wat sterker willen zien. Ook de lendenaansluiting zou wat sterker kunnen. Het kruis heeft voldoende lengte, is wel een fractie hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, wel royale hoeven. In het voorbeen zou die wat correcter kunnen zijn. De stap is voldoende ruimte en is voldoende takmatig. En de draf blijft ze wat op de voorhand. Zo, wel wat buiging in het achterbeen. We zouden graag wat meer dragend vermogen zien. Maar die wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Ja, best. Dus hij is zo goed aan het rijden. Ik denk dat hij in Westen en komen hier zo alle die van nu zeker en die Albert ik het zijn alle hetzelfde. Dat is heel makkelijk. Alle vreemd ook weer. Ja, een hekje is al weer. Hij zag wel dat hij het aan werk is. Ja. Begin februari omvalt. Blij zeker net. Ja, dat is nog met deze. Ja, allemaal.
Ja, dat denk ik ook. Ja, we hebben minder op Ja, hoe langer dat let toe. Ja. helemaal hoe langer dat er al Ja. We leren haast onderuit. Die hoekjes slijpen ze nou. Dat is hartstikke gering. Ja, hier naar een andere hoek. Nee. Ja, laat ons maar wat nou hier. Dat was heel pitchy. Ja, en de rest. Rare dingen te doen, ik vaak. Dat wordt wel. Natuurlijk daarachter, twee of drie. Ja. We willen nog plannen, man. Dat is voor mij eigenlijk al na herwerk centrale geworden. Die hangt nou, dat moet niet uit. Ja, ik heb ook al heel veel mooie boeren. Ja, maar nou ik dit is ik een slag gemaakt en die hek het ik aan. Als dit ook batterieën. Ja, dat zei ik. Ja, Ja, ik ben erop achterom, hè. Die heel taai worden weg. Nou gehoord, maar ik hoop dat die auto melden. Ja. Ja, nou, ik zit nog aan de trailer, hè. Het is nog aardig rustig. Ja, nou ja. Ik vind het een rare planning. Je moet er wel indelen. Ja, maar het wordt toch in de Noorderbaan, zo dan dit en dan zo Ja, dat. maar vanaf van de seizoen van eerst met alle merries dingen bellen en dan weer naar de hek. Nou ja, dat is wel wat voor de seizoen, maar dan moeten we er wel indelen. Ja, je dacht de vorige weekend toch ik. Ja, daarom. Geen slagrijker, die komt tussen de merrie, dat zijn er raar in. Ja, dus daarom dat is logisch. Daarom doden dat. Ja. En dan moeten we er wel indelen. Ja, anders is het Ja. dat is gewoon goed aan. Het beste is als ik. Die hangt weer een tol op dat. Veel tol, ja. Ik denk dat dat niet wel sneller wordt. Dat ding weer dan net zo makkelijk. Ja, ik ben altijd. Eigenlijk altijd. Merrie die voldoende in het rastype staat, ook goed in verhouding is.
Zou wat meer lengte in het voorbeen kunnen hebben. Al een sprekend hoofd heeft en een goede halsvorm. De bovenlijn zouden we graag wat sterker willen zien. Het kruis is wat hellend, zou ook wat meer lengte kunnen hebben. Het beenwerk aan zich voldoende kwaliteit. We zouden wel wat correcter in het voorbeen willen zien. Ook het achterbeen is wat gehoekt. De stap, ja, dan mist hij de ruimte en zouden we graag krachtiger willen zien. Dus wel voldoende takmatig. In draf dan blijft hij wat op de voorhand. Dan heeft hij moeite om het achterbeen goed onder de massa te plaatsen. Blijft hij ook wel in een hoog ritme draven. De merrie wordt opgenomen in het stamboek zonder premie. Van rubriek 6D. Totaal aantal van 6 merries gekeurd. Opgenomen in het stamboek zijn nummer 60, 66, 62 en 65. Nummer 63 is afwezig. 2 paarden terug voor primering. Beginnen we bij nummer 64. Nummer 64 is een merrie die wel goed in verhoudingen staat. Zou iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. Voldoende sprekend is in het hoofd. Wat zware hoofd-halsverbinding heeft. De hals heeft voldoende lengte, is ook correct gesteld. De bovenlijn zouden we graag iets sterker willen zien. Het kruis heeft lengte, wel een fractie hellend. Het beenwerk, ja, dat zou wat meer kwaliteit uit kunnen afstralen. Het achterbeen is ook een fractie sabelbenig. De stap is ruim, is ook takmatig, maar zou daarin wat meer kracht kunnen hebben. In draf zien we wel dat hij het achterbeen voldoende buigt, maar dan zou hij wat meer tot dragen kunnen komen. Er valt voldoende ritme daarin. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. En dan nummer 61 is een langgelijnde merrie met een voldoende romprichting, voldoende sprekend is in het hoofd. De hals heeft lengte, zal wel wat verticaler gesteld kunnen zijn. De rugvorm is correct, het kruis heeft lengte, ook goed qua ligging. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is ja, toch een fractie kwetsbaar. Het heeft wel voldoende ruimte en als die onder spanning komen voldoende takmatig. In de draf dan blijft ze wat op de voorhand. Dan zou het achterbeen wat verder onder de massa geplaatst kunnen worden. Ook deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Voor een hogere waardering zouden we graag de beweging iets overtuigender willen zien. Eigenaren, van harte gefeliciteerd.
maar even in de trailer. Ja, maar daar is dat al. Ja. Dan mag het allemaal niet. Ja. Dat die klaar waren. Dat ook nog steeds van alles. Maar wij kunnen het wel Daar op de trailer. Zal het u zeggen? Wat zo? Ja. Ja. Pieter, ja. Pieter die is zo vrij. Pieter komt er weer onderin. Maar we hebben het niet. Ik neem wel even mee. Ik weet echt nog wat. Zit het we hebben de warm nog gedaan, hadden wij een paar vandaag weg. Nou, die waren niet te horen. En het is ook gevaarlijk hoor. Ja. Maar jullie hadden beter die de laatste 3 jaar hier kunnen keuren. Ja. Dat is wel even aangewezen. Ja. Nu de eindste kunnen. Ja. Dat is wel makkelijk vanaf of zo. Ja. Ja, dat kan wel. Oh, nog een keer. Nou, dan gaan we er niet aan hoor. Ja, ik zeg van mij wel. Heb je dat nog spelers? Nee. En ik moet die vanmiddag ook nog een hele nakeuring herkeuring doen. Nou, en ja, die baan erin. Ja. Weer een hele keuring, maar je krijgt wel een halve dag die maar dan heel lang duurt het echt niet extra. Nee. Dan denken ze nog wel. Kan gewoon niet anders. Ja, doe wel een rubriekje nog kunnen keuren, of niet? Hè? En dan een rubriekje medisch kunnen keuren. Ja, dat ook wel. Anders dan Maar dat is streetje. had wel leuk geweest dan. Half 3, kwart voor 3 voor de haan. Ja, maar wacht wel, want die hengsten zijn er maar 2, hè? 4. Dan moeten ze daar blijven. Daar erin. Ja, daar erin. Maar ze moeten niet losraken, hè? Ja, weet je, je kan het wel zeggen, maar straks gebeurt het dan. Of moet het binnen gebeuren. Ja. Ik ga even kijken. Ja, dat is slecht. Simpel oprijden zijn. Optelsom, zafvolle per minuut, zafvolle kilo's. Ja, nou, dan is het gewoon heel simpel optellen. Ik ken er wel over. Maar nou horen we. Oorloeren hebben we hier, hè? Ja. Maar nou horen we. Die komen erin. Dat is de planning. Dat is de planning. Van kilo's. Sluit dan naar morgen. Ik ging ervoor staan bij jullie. Zag je niet? Hoi. Hoi. Hier loopt de planning in de waar, bijna iedereen kan alle planningen in de waar.
Nooit weer overeind. Ga nog even door, oké? Doe het dan. Ja, doe maar rustig aan hoor. Er zijn meer, dus hij staat niet als eerste van ons eerst. Huh? Je moet hier voor naar binnen, hoor. Ja, dan rennen we daar even heen, hè? Ja, dat kan ik.
is een merrie die een voldoende romprichting heeft, ook wel een voldoende sprekend hoofd heeft. De hals heeft lengte, ook wel voldoende gesteld, iets zwaar in de onderhals is. Wel een correcte bovenlijn heeft. Het kruis is goed gelegen, heeft ook veel lengte in het kruis. Het beenwerk is voldoende qua kwaliteit. Alleen met name op de voorbeenstand hebben we toch wel een bemerking. Het kan correcter. De stap is wat kort, zou wat krachtiger kunnen zijn, is wel voldoende takmatig. In draf dan maakt hij wel houding, zou hij wat meer kunnen schakelen, maar heeft voldoende buiging in het achterbeen. Maar met name kwaliteit beenwerk vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
Ja, we zijn in deze baan begonnen met de keuring van Veulenboekhengsten. Voor ons staat catalogus nummer 99. 4-jarige hengst met veel behang, voldoende sprekend hoofd, halsvorm kan wat fraaier. Een hengst die voldoende lang gelijnd en hoogbenig is. Die iets hellend en kort in het kruis is. Beenwerk heeft goede kwaliteit, royale hoeven. De stap is kort en gehaast. In draf mag de hengst nog aan kracht winnen. Er wordt vandaag geen ster, daarvoor zou die in de beweging overtuigender moeten zijn. Zijn er twee. Wat een mooi weer.
sterktemogen, langsgeleid en hoofdbenen, goede kwaliteit beenwerk, achterbenen fracties samen benen. Paard mag meer overtuigen in zowel de stap als in de draf. De stap is afgepast. In de draf mooi gebruik van het voorbeen, voldoende buiging in het achterbeen, maar zou iets meer oprichting mogen tonen. We maken deze hengst voorlopig sterk, zodat hij met een test kan bewijzen dat hij zijn sterpredicaat waardig is.
Ja, dan de uitslag van groep 6E. In totaal hebben we 7 paarden gekeurd. Opgenomen in het stamboek zonder premie was 67. En verder zijn overige paarden terug voor premiering. Dan beginnen we bij paard nummer 71. ...71 is een merrie die veel front heeft, die iets neerwaarts gebouwd is. Dus voor het mooie zou die wat opwaarts kunnen zijn, wel een voldoende sprekend hoofd heeft. Een lange hals die verticaal gesteld is, een lichte hoofd-halsverbinding, correcte bovenlijn. Het kruis is voldoende lang, is wat hellend. Het beenwerk heeft een voldoende kwaliteit, achterbeen een fractie sabelbenig. Een stap, daar moet hij wat in ontspanning komen, maar was voldoende takmatig. In draf zien we een goed zweefmoment, goede buiging van het achterbeen, loopt ook met een voldoende houding in de draf. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster met een tweede premie. Dan nummer 73. Dat is een merrie met een jeugdige uitstraling. Het zou ook iets opwaarts gebouwd kunnen zijn, maar verder goed in verhouding. Met een sprekend hoofd. De hals is lang, iets horizontaal gesteld. Van een correcte bovenlijn. Het kruis zouden we graag wat langer zien en is ook een fractie hellend. Maar heeft goede kwaliteit beenwerk, is goed gesteld, is hard en droog. De stap is ruim, heeft een goede tak en is voldoende krachtig. Heeft een functionele draf laten zien met een voldoende kracht en afdruk. Deze merrie wordt ook ster met een tweede premie. Dan nummer 72. Dat is een langgeleide merrie. Ook deze merrie die zou iets opwaartser gebouwd kunnen zijn voor het mooie. Die voldoende sprekend is in het hoofd. De hals heeft voldoende lengte, is ook voldoende verticaal gesteld. Van een correcte bovenlijn. Wel een kruis met een goede ligging, ook een goede lengte in het kruis. De merrie heeft hard beenwerk, wel een fractie sabelbenig. De stap is ruim, krachtig, heeft daar ook in een goede takt. In de draf zien we voldoende buiging in het achterbeen. Maakt ook houding en voldoende oprichting. Ook deze merrie vandaag ster met een tweede premie. Dan nummer 68. Dat is een grootramige merrie die lang gelijnd is. Voldoende sprekend is in het hoofd, wel een correcte halsvorm heeft. Ook de bovenlijn is verder correct. Het kruis is wat hellend, voldoende qua lengte. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De voorbeenstand zou iets correcter kunnen zijn, maar de stap is voldoende ruim en krachtig. In draf zien we een goede buiging van het achterbeen. En heeft ook een hele functionele draf laten zien. Ook deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek, ster met een tweede premie. Dan op kop in deze rubriek nummer 70. Dat is een royaal ontwikkelde merrie die ook grootramig is. Een sprekend hoofd, lichte hoofd-halsverbinding met een lange hals die verticaal gesteld is. Wel een correcte bovenlijn heeft. Het kruis is lang, wel een fractie hellend. Beenwerk heeft een goede kwaliteit. Achterbeen een fractie sabelbenig. De stap is voldoende ruim en takmatig. In draf zien we een goede houding. En dan heeft hij een goed gebruik van het achterbeen. Kan loopt makkelijk in balans. Ook deze merrie vandaag ster met een tweede premie. En daarmee sluiten we ook de opnamerubrieken af. Denk ik met een hele mooie rubriek met een goede kwaliteit paarden. En ik krijg zojuist te horen dat de na- en herkeuring zowel in baan 2 als in baan 3 een kwartiertje later zullen aanvangen. Dus bij deze. Bedankt.